strenge vorsten regeren niet lang. En gelukkig is ook deze keer dit spreekwoord bewaarheid. Dat neemt niet weg dat de korte koude periode ons en ook de dieren toch nog narigheid genoeg heeft bezorgd. Mensen die zich in de handen wreven niet van kou, maar van plezier. Zij waren de winter dankbaar voor zijn vrijgevigheid en genoten op verschillende manieren van de ijspret. Aan deze pret kwam weer onverwacht een einde. Het regende weliswaar geen warm water, maar het dooide toch zo hard dat binnen zeer korte tijd het ijs begon te smelten en naar zee afdreef, waardoor de belemmeringen voor de scheepvaart, althans voor het grootste deel, werden opgeheven.